Ik zat hier vorige week ook aan tafel. Ja. Toen zei je, nou, ik vind het helemaal niks dat het WK daar wordt gehouden. Dat is in voetbalcultuur ook. Hoe kijk je er nu naar? Nou, ik had volkomen gelijk. Nou, dat had ik al in 2010, hoor, als roeper in de woestijn. Want het heeft niets met het voetballand te maken. Stadions zijn werkelijk prachtig. Mm-hmm. Maar liggen in the middle of nowhere. Bij de wedstrijd tegen Senegal werden de Nederlandse supporters het stadion ingeduwd, maar er waren geen Nederlanders. Er waren ingehuurde gastarbeiders die gratis naar de wedstrijd mochten, want het was bijna leeg, half leeg. Er zit geen sportcultuur in het land. Nee. Het is ook maar een heel klein land met 500.000 Qatari. Maar de stadions zijn prachtig. Wat ze daarmee gaan doen aan het toernooi is mijn raadsel, eerlijk gezegd.